temperatuur op de aarde stijgt. Planten en dieren worden zo bedreigd. Ijskappen smelten hierdoor. Nee, niet weer een hitterecord. Afrika heeft watertekort. Wij willen dat dit opgelost wordt. Na 5 minuten douchen ben je wel klaar. Dan help je de aarde en elkaar. H2O, waterrek. Loon op zand, waterrek. Dit is de Berk, waterrek. En als je niet gelooft heb je water in je hoofd. H2O, waterrek. Loon op zand, waterrek. De Berk, waterrek. En als je niet gelooft heb je water in je hoofd. Dagtegel en hallo groen. Dat is goed voor elk seizoen. Er komt geen overstroming meer.